Op het Lieshinnenbedrijf in Tjom, dat eifel in de week de vogelgriep uitbruts, werden joet 9.000 hinnen rommen. Dat is nodig om te voorkomen dat de milde variant oorgaat in een gevaarlijke. De hinnen worden vergassen in grote sekken. Een beste dokter zocht erop dat het op een diervriendelijke wijze gebeurt. Een grote bron had vannacht in Kolm een keukencentrum in de Jeskelijn. Doet de bronwacht om elkaar weer er al geen reden meer aan. De bronwacht van Kolm boeten post de Zuid-Horden wisten te voorkomen dat het vuur oersloeg naar orengebouwen. Hoe de oorzaak van de bron is nog niet bekend. Een zwemmer had juster in Drachten het leven redden van een 13-jarige jongen. Het slachtoffer zwom in een zwemviever en verdween in onder water. Een zwemmer zag het en helde de jongen uit het water. Omstanders begonnen met reanimeren. De jongen is met de traumahelikopter naar het ziekenhuis gebracht. Heerenveen wat werd het familiegevoel uitstralen. Dat zei Gaston Sporre, die correct begonnen is als interim-directeur bij Sportclub Heerenveen. En voor Sporre moet de club net meer achterom zien, maar vooruit. Ja, die achteruitkijkspiegel die raakt na een tijdje beslagen en daar kom je geen steek verder mee. Dus eventjes goed als je even iets moet inhalen, maar na een tijd moet je gewoon eventjes weer vooruit kijken. Joen heeft vannacht berint de loft en volgen er wat buien met mogelijk tonger. De temperatuur leidt om de 17 graden in. Morgen weer een simmerdij met droogwaar. Het wordt als aan 23 graden.